Wat gaan wij vandaag eten? Ei. Oeh, goed zo. Goed zo. Jakkie. Ik wil ook dodo. Nog een beetje? Ja. Goed zo. Is het lekker? Vind je het lekker? Goed zo. Hoi en welkom bij Vlogmas dag 21. Vandaag ga ik weer gelijk door met de shout-out van de dag. Want de shout-out van vandaag gaat weer naar een hele lieve... Weet je dat ik niet weet of dit een man of een vrouw is? Ik heb gewoon geen idee. Ik denk dat het een vrouw is. Maar goed, maakt verder ook niet uit. De shout-out van vandaag gaat naar... O. Ja, kort maar krachtig, maar O. is al een enige tijd op mij geabonneerd. Ze laat altijd super leuke reacties achter. Deze persoon heeft maar liefst 100 plus reacties op mijn kanaal achtergelaten. Dat is echt super veel. Dus echt waar, dikke vette shout-out naar jou. Ik waardeer je enorm. Ja, bedankt voor je support. Oké, guys. Wat heb ik vandaag allemaal gedaan? Ik heb echt... Vanochtend had Jirano kerstontbijt bij hem op het werk. Dus ik moest de jongens beide klaarmaken. Meestal was gewoon thuis. Maar ja, hij moet natuurlijk wel mee de deur uit. Dus ook hem moest ik douchen. Daarna ben ik zelf ook eronder gesprongen nadat ik eten voor de jongens had klaargemaakt. Toen Genoa eenmaal op school was aangekomen, heb ik lekker met Mason een soort van late lunch gemaakt. Toen hij eenmaal een dutje deed, ben ik lekker gaan opruimen. Toen bedacht ik me ook om een bureautour te maken. Dus ja, ik ben vanochtend echt wel bezig geweest. Daarna heb ik Noah opgehaald van school, hebben we boodschappen gedaan en nu ben ik weer thuis. En oh ja, ik had mijn moeder ook in de stad opgehaald, had super veel boodschappen gedaan. Dus heb ik haar ook thuis gezet en toen had ze ook cadeau voor mij. En die gaan we nu samen unboxen, want ze zei als je gaat lunchen, moet je echt dit gebruiken. Want dit is super leuk, dit is echt heel leuk en heel lekker. Dus ik ben echt benieuwd. Zo, ja, we gaan even naar beneden. Nou jongens, dit is de situatie op dit moment. Zijn jullie aan het winnen? Ja. Oeh. Oké, jongens. Hier is dus het cadeau van oma Pearl. Gaan jullie het openmaken? Ja, oké.
Oké. Wafel. Wauw. Oh, kijk op, mama. Kijk op de wafel. Oh, wat top dit. Dit is kijk op, leuk. Wauw. En dan ga je gelijk weer zitten, Noah. Weet je wat dit is? Wafelmachine. Een wafelmachine. Nou, ik heb een wafelmachine van mijn moeder gehad. Deze. Laatst had ze dus al deze meegegeven. Ze zei, dan kan je wafels maken. En ik zei, ma, ik heb niet zo'n machine. Maar nu dus wel. Nou, ik ga dit gelijk klaarmaken. Nou, we hadden echt naar de KFC moeten gaan voor die chicken en waffles. Maar goed, anyways. Ik ga eventjes wafels voor ons maken. Want we moeten toch lunchen. En dit lijkt me top. Wilt Mason dit ook eten? Ja. Ja, oké, let's do it. Nou jongens, dit is echt top. Ik ben hier echt blij mee. Ik zat laatst nog te kijken op bol.com naar dit. Wat heb je nog nodig thuis? Nou, ik zat dus naar dit te kijken. En nog wat naar andere dingen. En toen viel ik in slaap. En daarna heb ik er nooit meer naar gekeken. Maar, oh. Het is zwaar. Oké. Even kijken. Wil je komen helpen? Ja. Oké. Je zou zeggen, mama, wil je mij helpen? Helpen? Ja, tuurlijk. Altijd. Oké. Dit doet die. Dit hebben we dus. Ja. En wat is dit? Dit is de wafelmaker, Mason. Oh. Ik ga alles gelijk netjes terugzetten. Wafel. Wafel. Hoop dat jij dit lekker vindt, want jij bent eigenlijk niet zo van de pannenkoeken en de poffertjes en zo. Misschien dat je dit wel lekker vindt. Ja. Ja? Ik zag trouwens ook een andere, waar je dus ook... Wat doe jij? Is dat je buik? Ja. Weet je wat je dan zegt? Pieborsoe, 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 pieborsoe. Zo, en dan moet je dat denk ik zo draaien. Ja. Oké. Nou, we kunnen het, Mason. Ja. Mama gaat het even schoonmaken en daarna gaan we onze eerste wafel maken, goed? Ja. Maar we moeten ook nog ons beslag maken. Ja. Nou, heb je er zin in? Ja. Oké, dan. Wat is dit, Mason? Een garde. Een garde, heel goed. Hebben we dat voor oma geleerd, hè? Ja. Ja. Wat doe je? Oké, dus je hebt dus zo'n heel... Ze zeggen dat je zo'n heel zakje moet gebruiken, maar ja, en we gaan echt niet zoveel wafels eten. Dus wafel eten. Wafel eten. Oké. We gaan, ja, ik heb echt geen idee wat ik ga doen. We gaan gewoon op de losse, met de losse pols werken. Yes. Zo. Dit heb je nodig, 200 ml water. Oké, mama had al bijna melk gepakt. 200 ml water. Mijn maatbeker is opeens verdwenen. Dus gaan wij gewoon, ja, ik denk dat dit 200 ml is. Klein beetje doen. Oké, Mason. Mengen. Roeren, roeren. Kijk, mama gaat. Gaan we samen doen? Au, au. Ai, kikker, kikker. Zo. Zo. Ga je proeven? Ga maar proeven. Zet maar je vinger. Ga maar proeven. Nee. Mama eerst? Nee. Mmm. Oeh, dat wordt lekker. Mmm. Echt super lekker dit. Oké, hij is aan. En hij is best wel heet. Ja, ik moet eigenlijk boter of olie ervoor zetten. Ik ga een beetje dit zetten anders. Ja, is heet. Nee, deze is heet. Ja, dit werkt wel. Oh, wacht even. Omi. Nou, jongens, ik heb wel een kwastje. Dit is een kwast. Kijk hier. Niet aanzitten, Mason. Kijk, we kunnen gewoon zo doen. En dan ook zo. Nou, jongens. Dit is top. Ga je helpen? Oké, kijk. Gaan we nu de... Dit hierin doen. Wacht even. We moeten het goed doen, hè, Mason. Eet hij op. Wauw.
de super hete Mason. En dan zo. Nou jongens, moment van de waarheid. Ik ga hem openmaken. Oeh, wauw. Oké, het is niet helemaal goed gegaan. Maar hallo. Top. Ik ga het er gauw afhalen, want ik ben bang dat ze aan het aanbranden zijn. Maar oeh, het ruikt ook echt heel lekker. Nou, de eerste twee wafels zijn een feit, jongens. Wauw. Ze zien er zo goed uit. En de tweede lading zit erin. Nou, dat gaat dan gelijk stukken beter. Dit is, by the way, heel makkelijk schoon te maken. Maar dat randje daar zo, dat peel je er gewoon af met een mesje voorzichtig. Nou, guys, de tweede lading is ook klaar. Woe! Mason, is het lekker? Ja, wow, het is koud. Ja. Genoa mocht een beetje stroop zetten. Kijk wat hij heeft gedaan. Gewoon een kwart van dit hier overheen gedaan. Like, nee. Oh. Gewoon nee. Dit is gewoon echt nee. Nou, Genoa gaat met mensen een vork eten. Wat goed doe jij dat, Noah? En? Vind je dit lekker? Ja. Nou, nu is het mijn beurt. Ik ben echt benieuwd. Oh, ik heb geen mes en vork. Maar ja, dan pak ik. Mag ik even je vork alsjeblieft? Ja, vork. Oh, hier. Ik ben benieuwd hoor. Wauw, lekker hè Noah? Zo snel eet je. Vind je het zo lekker? Het is ook lekker warm hè? Hé, hey, dit is top man. Echt. Als ik nou ook eventjes een scramble egg on the side had. Spek en hot wings. Nou, helemaal klaar. Wow! Ben je al klaar? Hallo. Vond je het zo lekker? Wil je de laatste beetjes van mama hebben? Nee? We gaan met Mario spelen dan. Goed gedaan, Noah. Drinken. Mama drinken. Hoe vraag je dat dan? Mag ik drinken? Ja. Ga maar ook je handen wassen. Nou guys, inmiddels zijn we, ik denk, anderhalf uur verder nadat we gegeten hebben. En Genoa is weer aan het gamen. Hij had net een heel kleine pauze. Ging hij met zijn broertje met de auto spelen. Totdat Mason een beetje geïrriteerd begon te doen, want hij is gewoon super moe. Dus nu slaat meneer zonder speen hier. En ben ik aan het editen. En dat gaat eigenlijk wel goed. Ik wacht nu tot Cyrano thuis komt. En daarna ga ik beginnen met koken. In principe zou ik het ook nu kunnen doen. Maar ik moet een video voor vandaag online zetten. Dus ik ga nu gewoon verder met editen. Ik ben in principe al bijna klaar. Ik moet in principe nog 15 minuutjes denk ik. En daarna ga ik beginnen met koken. Dus ik pak jullie er zo weer bij. Nou guys, inmiddels is Cyrano thuis. En ga ik nu beginnen met koken. Mijn boodschappen die ik 3 uur geleden gedaan heb, niet eens uitgepakt. Deze koekjes vindt Noah helemaal geweldig. Die heb ik gehaald. Mijn moeder zag dus zo'n kerstboom. Sterrenstapelboom. Kan je die koekjes dus zo neerzetten en dan vormt het een kerstboom. Voor vandaag, heb ik hier gewoon andijvie, runderbraadworst, van die spekreepjes, stamppotje, aardappelen voor de stamppot. Super makkelijk. Oeh, ik was het helemaal vergeten. Mijn moeder had ook dit voor me gehaald. Oh wauw, tegenwoordig hebben ze hem dus zo. Kijk, zo'n bakje kost dus €2,50. Ik ga dit lekker meenemen naar werk morgen. Maar tegenwoordig krijg je dus ook een sushi stukje in. Kijk hoe top. Echt lekker. Het is wel duurder geworden, want het was eerst goedkoper volgens mij. Maar ja, je krijgt er nu wel een sushi stukje bij, hè? En sausjes. Dus jullie kunnen eigenlijk al raden wat ik ga klaarmaken. Ik ga vandaag lekker
andijvie-stampot klaarmaken met braadworst en spekjes. So enjoy cooking with me! Dinner is ready en ik ga nu mijn first bite eten. Ik heb dit echt lang niet gegeten. Mama! Mmm. Oh, ik wil drinken. Lekker man, die saus. Ja? Mm-hmm. Sorry. Normaal gesproken doe ik die jus altijd in een apart pannetje met boter en la la la. Maar deze keer heb ik die stamppot jus. Samen met mijn eigen marinade gemengd. Spangen? Ja, proeven. Echt spannend. Proef het, dan ga je zien. Nou guys, wij gaan lekker genieten van ons eten. En daarna pak ik jullie er weer bij. We zijn inmiddels een paar uur verder. De kinderen slapen inmiddels eindelijk. Cyrano moest nog wat dingen afmaken voor zijn werk. Dus heb ik meestal als allereerste gedoucht. Daarna heb ik zijn nageltjes geknipt. Want dat was echt weer nodig. Daarna viel hij gelukkig gelijk in slaap. Ik hoefde niet bij mijn bed te liggen. Dus dat was echt top. En daarna heb ik Genoa naar boven gebracht. Heb ik hem gedoucht. Heb ik zijn haren gewassen. Hij heeft over 2 dagen volgens mij kerstdiner. Dus wou ik wel dat zijn haar mooi zit. Over minder dan een week is het ook gewoon kerst. En bij ons begint het kerstdiner al vanaf de 23ste. Want de 23ste vieren we het bij mijn vader. De 24ste vieren we het bij mijn schoonmoeder. De eerste kerstdag vieren we het met mijn moeder en de rest van mijn familie. En tweede kerstdag met vrienden. Dus ik heb gewoon 4 kerstdiners in een row. Like, super gezellig wel. Maar gewoon dat idee dat je zo bezet bent. Is gewoon echt. Is toch wel een dingetje hoor. Want ik moet nog een paar cadeautjes halen. Want overal worden er ook loodjes getrokken. Dus ik moet echt nog super veel in huis halen. Eten moet ook nog gehaald worden. Ook dat moet er gemaakt worden. In ieder geval, wat ik wil vertellen, ik heb Genoa's haar dus gedaan. En ik ben echt heel blij dat ik dat gehad heb, want dan heb ik daar geen omkijk meer naar. En nu is Cyrano van sport. Hij kan elk moment thuis komen. Hij zei al van, ik heb echt zin om nog serie te kijken. Ik heb daar ook wel zin in, maar ik ben echt heel moe. Ik blijf gewoon letterlijk hier zitten. Ik wacht tot Cyrano thuis komt en dan ga ik hem gewoon vragen of hij een theetje voor mij wilt maken. Een lekkere kamillethee met honing. Because a girl is tired. Maar ik moet toch eventjes die serie kijken. Want het is gewoon echt te spannend. Dus ik wacht tot mijn fan thuis komt. En daarna gaan wij gezellig Netflixen. En daarna ga ik gelijk door naar mijn crib. Dus lieve mensen, bij deze ga ik de video afsluiten. Ik hoop dat jullie genoten hebben van de video. Vond je de video leuk? Vergeet geen duim omhoog achter te laten. Vergeet je ook zeker niet te abonneren op mijn kanaal. Dan hoop ik jullie morgen allemaal terug te zien. Bij Vlogmasdag 22. Doeg!